Dit is de allereerste stop van dag 2 van het rijden. Huisje in Zuid-Frankrijk, dus dat betekent dat je 1300 kilometer rijdt. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion. Kijkers van Harme Frodo en welkom in Amsterdam. Amsterdam is een van de enige steden waar de stoep breder is dan de weg. Dit is wel een van de bekendste en grootste straten van heel Amsterdam met echt een enorm brede stoep. En een hele smalle weg vergeleken met een stoep. Dat is bekend blijkbaar. Dus ik zet het ook even op een vlog, snap je? Dat dit ook gewoon Amsterdam is. Hier is het gewoon helemaal rustig. Niet helemaal rustig. Zo ziet een schutterij zonder geweren eruit. Een gevangenis of zo, of een kluis? Blijkbaar is het een traditie dat ik elke keer als ik in Amsterdam ben een stokbrood bij me heb. Maar dit is blijkbaar ook het enige wat ik eet als ik niet gewoon thuis eet. Dus ja, ik geniet er wel van. Lekker in Amsterdam. Goedemorgen kijkers van Harme Frodo. En vandaag gaan we op vakantie naar Zuid-Frankrijk. Goedemorgen, het is 1 uur en we zijn nog steeds in Nederland, Maastricht bijna volgens mij, maar we komen wel steeds dichter bij de grens. Ik snap nooit zo goed waarom YouTubers niet vlak bij de snelweg willen opnemen. En hier staan we dan gewoon met de auto. Lunchtijd. Even eten filmen, dat is ook altijd super leuk. We zijn nu over de helft van de hele reis en we reizen in 2 dagen. Dus vandaag de helft van de reis, iets meer dan de helft volgens mij. En morgen dan de rest en dan vannacht slapen we in een hotel ergens in het midden. Zo, we zijn nu bij Ibis, dat is een budget hotel. Een budget hotel is vaak een redelijk hotel wat echt op een vreselijke locatie ligt. Deze ligt bijvoorbeeld langs de snelweg naar Parijs. Dus daar komen elk moment wel auto's langs. Daar komen elk moment wel auto's langs.
de allereerste stop van dag 2 van het rijden. Huisje in Zuid-Frankrijk. Dus dat betekent dat je 1300 kilometer rijdt. Wat best wel heel erg lang is voor één dag. Waardoor we het in 2 dagen doen dus. Ook letterlijk het enige wat je dan doet in de auto is een beetje lezen. Een beetje rondkijken soms. Maar dat ook niet heel veel eigenlijk. Want ja, het landschap is hier vrij hetzelfde telkens. Elke benzinestation, de parkeerplaats daarbij is hetzelfde. Vrachtwagens en heel veel vakantiegangers en heel veel mensen telkens. Omdat iedereen eigenlijk hier stopt om even te wisselen of je benen strekken of dat soort dingen. En dit is de auto waar we de hele tijd in rijden. Dit is volgens mij de 2e of 3e stop van vandaag waar we even pauze houden. We denken dat we aan het eind van de middag aankomen. Wat ongeveer 3-4 uurtjes nog gaat zijn. Hier achter mij zie je bord van de A7. Wat ondertussen een van de meest gebruikte wegen is die wij telkens gebruiken. Waar wij telkens overheen rijden. Waar ook een paar tolwegen aan liggen die wij ook telkens gebruiken. Dit is trouwens al Harme Frodo vlog 70 of 71 ondertussen. Wat dus echt ook een enorm groot getal is. We zijn nu aangekomen op de plek waar we de eerste week zitten, wat heel erg dicht is bij de bergtop, dus dat ligt best wel heel hoog. En de Bermuda-driehoek? Bermuda-driehoek, bestaat niet.